ziet daar die trein. Die gaat dus nu de Kreekrakdam op. Dus dat is de verbinding die gemaakt is tussen Schiereiland, Zuid-Beveland en de rest van het land, het vasteland. Op 24 oktober heeft het tweede Canadese leger gevraagd om de Kreekrakdam vrij te maken, dus vrij van Duitsers betekende dat. En dan zouden ze meteen willen doorstoten naar het kanaal door Zuid-Beveland. Dat is toen niet gelukt. Pas op de 25e zijn de geallieerde vliegtuigen hier de boel gaan omploegen. En toen is vlak daarop eigenlijk de Kreekrakdam al gevallen, zij het, met zeer grote verliezen. Oosthoek maakte in de jaren 60 onderdeel uit van het Nederlandse leger. Hij zat bij de gravendienst. Zij moesten lijken van soldaten uit de oorlog bergen. Dus die brandhaarding, die had er ook enkel in Zeeland natuurlijk, waar hevig gevochten is. Daar hadden wij zo af en toe wel een expeditie naartoe uit te rusten. Hè? Dus ik noem dan met name in Zeeland de pocket van Breskens, waar erg veel is gevochten. Ik noem ook, daar gaan de mensen wel eens aan voor de bij, maar de toch nogal hevige gevechten die er zijn geweest bij het bevrijding van de kuststrook van Walcheren, zeg maar vanaf het dijkgat Westkapelle tot en met Vlissingen. En hier de slag om de Kreekrakdam. Er waren witte winsels rond de hoofden. Dus je denkt, oh, die waren gewond. Maar het bleek een heel eenvoudige oplossing. Die hadden lakens in repen gescheurd, omdat die hoofden waren te klein voor die parachutistenhelmen. Dus die hadden eerst zich helemaal omgeven met die winsels en dan ging pas die helm erop. Dus je moet natuurlijk rekening houden met het feit dat het dan ging om jongens van een jaar of 17.